Wat eer begon als een liedse trek is uitgegroeid tot een groot festival. Nee, in het begin ben ik met het ielrikje begonnen en een heel iets sleepbeentje, een betonblokje op een ijzeren plaat, zij is ontstaan. En dan ben we staan gewoon een beetje uitgegroeid, tot wat groter. Nou, we hebben hier wat boeren trekken en wat speciale klassen hebben we erbij. En al hier oldtimers, trekkers, oude auto's en brommertuigen en zulke dingetjes al hier wat. Wat is er nog zo mooi om het hebben van die oude trekkers? Ja, de kist in uitdring kwijt. Daar is zelfs nog wat onder de sleutel in. Techniek is vrij simpel. Ja. Ik ben scheepstemmer van beroep, maar ik ga die trekker ook helemaal opgesquat en weer in elkaar zetten. En hier doet het ook nog. Ja, je stiert van alles. Je stiert van alles. Iedereen die trekker had, die kan je komen. Dan heeft de oldtimer trekker en boeren trekker en ben dan specials. En waar denkt de trekker die alleen van Mali is, die komt je bedrogen. Ja, ik denk net dat ik een vol draai, maar wist je dat zien? Het komt goed. Nou. Ja, ik vertrouw erin. Het komt goed. Is het gewoon gas, ja? Nee, dan moest je bepaalde knopjes indrukken en even op de goede versnelling. En dan gas erin en dan hoop je als het 100 meter krijgt. Toen had het wel opgered, volpool. Jazeker. Ja, en de knopjes en de gas erin. Huppatee.